Wat gebeurt er al achter die? Nou, we zijn bij hem staan, we naar beneden aan het gooien, want ik heb deze flatten van mij zien. En die met touwtjes moeten we die naar beneden brengen. En waarom ben je vlotten aan het bouwen? Nou, we proberen een Nederlandse koord te halen. En het is in Nederland nog nooit dient. Het is alleen nog in Japan, geloof ik. En ja, wij wonen dat. Ik wil het wel, dat lijkt ons leuk. En hoeveel vlotten moet uiteindelijk worden? Nou, we hebben nou nog maar een peer, maar uiteindelijk willen we er 15 of samen wel mooi zien. Hey dames, hoe gaat het? Ja, goed hoor. Alleen het is best wel een beetje koud. En is het koud? Nee, valt wel mee. Hey jongens, wat doen jullie toch helemaal staan? Hey. 1, 2, roei! 1, 2, roei. 1, 2, roei. 1, 2, roei. 1, 2, roei. Ja, sorry voor de opstopping, maar dit is een recordpoging. Hey, Fralje. Nou, heb je me in ieder geval zien hoe het net maakt. Ja. Nee, maar dit is ook niet echt geweldig. Het is wel moeilijk. Ja, is het lastig? Ja, best wel. Ben je hem dat droeg? Nou, niet echt, nee. Ik ben nat gespetterd. Volgens mij kunnen we beter allemaal los. En nog in je dingen, is dit soms een vrouwelijke recordpoging? Nee. Alleen dus zeggen dat wij niet kunnen varen, maar we kunnen zelf niet eens varen. Nou, waar zijn al die stoere jongens dan? Nou, die staan een beetje aan de kant. Dan mogen ze blijven. En dan zeggen ze dat ze beter zijn, maar dan moeten wij peddelen. Hé man, dit is ik wel wat. Nou liet je hem de vrouwen het werk doen. Ja. Maar ja, dat doen ze er wel. Waarom ben je hem net ontroeien? Nou, dat mooi net. Dat mooi net. Nee. Van Masten. Maar wij moeten het werk doen en de vrouwen die gaan roeien. Ja, nou. Ja. En wat vind je hem van die taakverdeling? Ik vind het wel leuk. Leuk. Ik. Omdat wij van Squalau gaan, is het toch nog een moment om met z'n allen iets te doen. En dat is wel leuk. Want je zit in groep 8. Ja, dat klopt. En hoe groot met dit recordvlot aan zijn worden? 100 meter. En is het ook spannend om met zo'n vlot het water op te gaan? Ja, want het wetter is wel koud, maar we hebben ons geen kleren, dus dat maakt het niks uit. En gaat het je met lukken? Dat hopen we wel natuurlijk. Maar tot nu toe gaat het wel goed.